Het wie in Lippenhuizen een kommen en gaan van lilke leveranciers die het Harringwot weer op helje wonen. Liekers het groenbedrijf, dat waande via mij een nij terras aan de achterkant. De Trijenhoek had onder de nieuwe eigenaars op een kop al 3 dagen niet op een west. In die 3 dagen wie het zat druk dat ze gelijk op zich gingen naar nieuw personeel. Ik ga hier heen en ik vreeg dat ze nog meest nodig hebben. En ze zei ja natuurlijk. En als ik binnen 10 minuten weer terug zou komen, maak ik een oorafspraakje. Dus zijn ook de volgende dag weer terugkomen voor het volvoeren. Dus ik ga hier heen en dan weer meest voor de wc om in te zetten. En weer een koffiezetapparaat moest er niet zetten, maar zij weer er zelf net. En toen zijn ze ook de volgende dag weer terug moest komen om te zien dan, maar ja, niks is er. En 2 dagen later werd het dus nice met dat oplichters binnen. De Trijenhoek is een begrip in Lippenhuizen en 4 omkrieten. Het dorp weer het bliert mij dat het restaurant na lange tijd weer even ging onder de oude vertrouwde namen. Dat het nou alweer dicht is een afvaller. Ze hadden er 2 weken in zitten. Het personeel wordt heel hard werken, maar ze zijn in één keer met een noorderzon verdwenen. Ja. En net hier is betalen? Nee, net hier is betalen. Ja, dat heb ik ja. Dat ben ik al even zien. Die hebben mij opbellen, maar nee, net hier is betalen. Dit binnen de mensen die de Trijenhoek uitbaten zoenen. Leslie en Denise uit België. Even verschillende Belgische media zo'n ze in Dotland een soort schulden maken hebben. Dat zoks nou ook in Lippenhuizenbad is daar het praat van de dij. De Belgische exploitant van restaurant de Trijenhoek hier de zaakjes net goed varen waren. De man hier geen horecavergunning en ik geen drankvergunning. Op dat hier de man nog geen cent on hier maken on eigenaar Henk de Vries. Het hiercontract zou ingaan op 1 juni en dat gaat nou net terug. De eigenaar van de Trijenhoek, Henk de Vries van de Gediek, moet graag een terugstadmeidje met het restaurant. Hij was zo gauw als mogelijk in peteer met mogelijke nieuwe exploitanten, want de kans dat het nog wat wordt met de exploitant uit België, liep het net zo groot. De meiwerkers en liphuisters hoop je echt dat de Trijenhoek weer gauw hiepen gaat.